De oude herberg Veldzicht in Blija staat al een aantal jaren leeg. Stichting DWF binnen druk dwaande om de herberg te onderhouden en er een nieuwe eigenaar van te vinden. Het blijkt net haalbaar te wezen om dit commercieel te exporteren hier in Blija. Daarvoor is het wie het te grut. We hebben daarom besloten om het op te splitsen in een wenhuis en het café wat liefst te maken, zodat de huurprijs wat naar beneden kan. En dat het op deze manier aantrekkelijk worden kan voor een enthousiaste dorpeling om het wel te huren en te exporteren. Dit pand staat in het centrum van Blija. Het is een Rijksmonument. Die komt het wenhuis, wat nou wenhuis is, dat is gebouwd in 50 al. Het café, het hege gedeelte, dat is van iets later, dat is van 1880, 84. Het bijzondere aan dit pand is, het had qua uitstraling is het heel bijzonder. Het is het oudste café van Friesland. Voor Stichting DBF en het dorp Blija is het belangrijk dat er een nieuwe functie komt voor het pand. Er zijn hier allerlei ontwikkelingen, het is alleen nog maar aan Holbert om Zee. Het is nou, dit plein, dat had een invulling nodig hier in het centrum. Voor fietsers en mensen die hier langskomen, er moet toch een plakje wezen, waar ze even een bakje koffie krijgen kunnen. We hebben van de verenigingen krijgen we heel vaak de vraag van, als ze het café broeken maaien. Doet het leegstier? Nou, dat stieren wij dan daar. Dus ja, er is wel behoefte aan invulling. We hebben in samenspraak met het Dwarsbelang ben we nou bezig om Blija te enthousiasmeren, steeds maar. En morgen hebben we nog een open dag, waar iedereen welkom is. Binnen wij ook aanwezig en dan kunnen wij ook ons plan taaljachtje en wat wij van mensen verwachten.